Welkom dames en heren. Dit is de maand van februari. En de maand van februari heeft mee te maken met een geheim. Komt uit over een stiermaker of stenbochtman. Deze man kan een zakenman zijn. Kan je buren, kan je vader, kan je broer. Zaken. Some soort of a problematic situatie. Sommige van jullie gaan komen hier achter. Nou, waterman mensen. Het is een maand van beëindiging. Waterman mensen dat is getrouwd. Je ziet dat een abrupt eind komt naar je huwelijk. Dus als je bent een waterman, je zit om na te denken. En in de beginning van de maand komt jullie waterman achter some soort of een geheim van je vrouw. En dat brengt een eind naar je huwelijk. Als jullie het gewacht of zit te wachten op je scheiden of dat soort van ding. Het komt tot een eind in februari. Omdat some soort of een geheim van je vrouw komt uit. En daar geven jullie waterman mensen een succes. Dus waterman mensen dat hebben of zitten tussen ex-scheiding, dat soort van situatie. Een eind komt hier aan. Heel veel van jullie waterman mensen en waterman dat is getrouwd, zitten echt na te denken over een spoedeind aan je huwelijk om te doen, omdat je recognize dat je vrouw is kunnen een affair hebben. Of je komt achter een verkering dat je vrouw heeft en je gaat een spoedeind aan je huwelijk gaan maken. Dus hier zie jullie waterman zit na te denken. Daar is je vrouw, empress. Daar is je vrouw aan een eind. Een corporation gaat nou recognize en bring een eind. Dus daar is zo'n soort of scheiden voor jullie watermensen waar corporation gaat nou de laatste punt achter de scheiding even gaan zetten. Dus als je zit door some soort of effectscheiding of zo, in februari is wanneer de laatste punt komt daarna. Je ziet het eind voor u en je vrouw. En de corporation is degene dat de beslissingen gaat maken. Oké? Wanneer ik kom op tot rijkdom, heel veel van jullie waterman mensen door vrienden en kennis kan je helpen om geld terug te krijgen. Oké? Dus dit is zeer positief, omdat waterman mensen, als je had some soort van schuld of dat soort van ding, ik zie dat je krijgt hulp, misschien van een advocaat of misschien van iemand dat gaat jou helpen om uit deze schuldscenario of some soort van schuldproblemen. En ik zie dat sommige van jullie, als er was some soort van scheiding, een huis moeten verkopen. En de huis wordt verkocht en je krijgt je geld terug. Dus dat is goed. Dan zien wij een geheim. En jullie waterman mensen gaan nou achterkomen dat er was heel veel geheim. En jullie waterman gaat nou recognize dat je vrouw had some soort van geheime houding. Je vrouw en de kennis en mensen had some soort van geheim waar je gaat achterkomen. Dus waterman mensen, je bent op voor some soort van geheim. Het oude moment komt op voor een steenbok. Ik weet niet als dit is je vader of dit is iemand dat je bent van op de hoogte. Some soort of ontplofte moment komt op voor een stiermaker of steenbok. Maar deze stiermaker of steenbok persoon kan best wel iemand dat is connected met je vrouw. Oké, so ik ken dat. Ja, voor vrouw, ik kan je vader zijn. Voor vrouw, ik kan je vader zijn. Voor sommige van jullie, je komen achter dat je vrouw is in some sort of affair met een stiermaker of steenbokman. En een corporation institution gaat hier achter komen. Dus
For bijvoorbeeld, daar is some sort of a situatie waar daar was scheiden, or je wordt gescheiden, or it is zoiets, some sort of a scheiden situatie is aan de gang. En wat mens is nou van op de hoogte, en wat mens heeft nou gezien, is dat je vrouw had some sort of a affair met iemand anders. Oké, dus dat gaat jullie waterman mensen, dat is in some sort of a scheiding. A successful moment, okay? Dus je kan een vrouw zijn of een man zijn en je partner, a corporation gaat nou recognize a situatie waar je partner had an affair. Dus het is zoiets als jullie man, it's like this corporation gaat echt achterkomen, of misschien je advocaat gaat echt achterkomen dat je vrouw had een affair, oké? Dus, en dit gaf jullie waterman een big win. Dus waterman, this is your house, en in your house is de 3 van bochel. De 3 van bochel is een zeer positive energy. De 3 van bochel laten zien dat daar is positive transition within a situatie. Dat jullie waterman mensen gaat overkomen. Some sort of a problematic situatie dat heeft mee te maken met leugens van je partner of leugens van de mensen around you. And as you recognize, this is leugens that sit in the house of the 8th house. The 8th house is the house of the Scorpion, okay? Dus vanaf daar. Emotionally, heel veel van jullie gaat beëindigen some sort of a connection met een Romley of boodschapper person. It's as if sommige van jullie waterman mensen, als je boss of supervisor of je vader of zo, je overkomt deze person omdat je recognize dat deze person sprak de waarheid niet. Dus heel veel van jullie waterman mensen is connected somehow met een Romley of boodschapper man. Maar deze man is niet goed bezig. As you recognize, deze man is in de omgekeerd. En is dat jullie waterman mensen nou recognize dat deze man is niet goed bezig. En it is zoiets als jullie waterman mensen recognize dat deze man creëert some sort of a dishonorable chaos. En mensen is nou achtergekomen en recognize wat deze man heeft gedaan. Dus deze man kunnen, want hij is in de 10e house. De 10e house is kan een zakenman of iets mee te maken met werk. Maar ik ken ook iemand dat je had je beste vertrouwen in en dan je recognize dat deze man en zijn vrouw had een heleboel geheim. Dus dit komt best wel helpen. En als ik zeg, het is iemand dat is een zakenman of iemand dat jullie doet wat met of kennis of zo, maar heel veel mensen gaan nou recognize dat deze Romley of boodschapper man en zijn vrouw had een heleboel geheim. En mensen gaan recognize hoe ver deze man en zijn vrouw is geweest en wat ze hebben allemaal gedaan. Okay, and this come up. Now, a huge end to some sort of geheim, and mensen gaat recognize the leugens that was created surrounding. For sommige van jullie is a house. Dus jullie waterman mensen gaat nou recognize, omdat door die behind the game is even. Sommige van jullie waterman mensen, je vrouw zit om te zeggen, a house is voor ze. En mensen gaan zien dat, nee, dus, die huis is niet van die persoon. Omdat alle geld dat is in gebruik is van jouw rekening. Oké, dus waterman mensen, en daarom is daar zo'n grote win voor heel veel van jullie waterman mensen. Especially watermensen dat hebben scheiding. Heel veel mensen gaan recognize dat je vrouw was alleen voor het geld. En heel veel mensen gaan nou recognize dat je vrouw had some sort of a geheim over a house. En
jullie waterman mensen gaat nou recognize dat alles was gebaseerd op geld. Dus als je recognize tussen u en je vrouw, dat was geen liefde, dat was alleen geheim. Is als if je vrouw of je man had gewoon geheim tegen jou. En het gaat helemaal over geld, omdat als je recognize, jij bent nou emotional, omdat je voelt je verbroken door te recognize dat all the tijd dat was geheim. Oké, en het is een situatie waar heel veel van jullie gaat recognize. En dit is alleen voor getrouwde mensen. Oké, mensen dat samenwonen en dat soort dingen hebben niks mee te maken met jullie. Het is alleen voor getrouwde mensen. As you can see, the emperor and the empress, dat is getrouwde mensen. En je ziet de tower moment, de einde, omdat a corporation, and this is like the director, de dingen, gaat een einde toe deze huwelijk, omdat die recognized de huwelijk was gebaseerd op leugens, oké. En die gaat, heel veel van jullie man die gaat scheiden, en deze zijn voor getrouwde mensen, dat je komt achter dat je vrouw had al iemand. Je vrouw had een affair en had al iemand. En het is een situatie waar je krijgt dat om te weten. Je had er gevoelens daarover, maar je had niet de echte punt daaraan. En nu krijg je het om te weten. En dat maakt het wel makkelijk voor jou. Omdat het zoiets als je wordt geadviseerd of je gaat je wordt door een adviseur vertel wat. Want die mensen gaan nou recognize dat deze hele situatie was gebaseerd. Is zoiets als je vrouw had al een plan. Oké, en de plan was niet voor jou. It's as if the person had a plan, maar de plan had niks voor jou. It is so it says the person is getrouwd met jou, maar there was geen it was niet echt. It was as if the plan was voor hun om te krijgen wat ze kennen. Oké, dus it is so it says, die had geholpen om jou gewoon weg te lopen. Maar iets gaat gebeuren waar mensen gaan de waarheid over precies wat is gebeurd. Want het is een situatie waar je vrouw probeert de huis, want het heeft mee te maken met de huis en geheim over een huis en hoe een huis is bestand hier. En hetzelfde dingen gebeurt met een family of boodschappenman en zijn vrouw. Omdat nu mensen recognize de geheim over deze persoon en een huis en de leugens en deceptiveness van een family of boodschappenman en zijn vrouw. En mensen gaan nu recognize wat precies is gebeurd. Dus de waarheid komt uit en heel veel van jullie waterman mensen wordt verrast om achter te komen over een ramman en zijn vrouw. En het geheim dat deze ramman en zijn vrouw gehouden. En het is een situatie waar jullie waterman mensen komen uit some soort van problemen. Omdat jullie waterman mensen nou succesvol overkomen deze ramman. Omdat nou mensen recognize de leugens en deceptiveness van deze man. En het is een situatie waar als je recognize geheim, daar is heel veel geheim met geld, rijkdom. En mensen gaan nou recognize. Dus daar kan some sort of a problematic situatie word the tower moment for a
steenbokman. Oké, het is een situatie waar mensen gaan nou recognize wat een steenbokman heeft gedaan. Oké, mensen gaan krijgen inzicht. A corporation institution nou recognize wat een steenbokman heeft gedaan. En deze persoon wordt gepakt. Omdat mensen nou recognize. Dat is een huge down moment voor een steenbok person. Nou, it come up as a family, as a vader voor sommige van jullie. Waar je vader kan in some sort of problematic situatie in problemen komen. Omdat some sort of onheerlijke situatie waar mensen nou recognize. Dus wees voorzichtig wat met mensen, omdat als je vader is een stiermaker of steenbokman, hij kan in problemen komen met some sort of a corporation institution. Oké, omdat die gaat recognize dat deze persoon heeft heel veel geheim met zijn bezetting. Oké, dus is als if iets gebeurt. Dus zeg maar dat je zit te scheiden. En dat is wanneer heel veel informatie komt boven water over als mensen gaan scheiden. Dat is wanneer alles wordt uitgespit. En door de scheiden, door je vrouw creëert some sort of a chaos. En het heeft een invloed. Als je vader is een stiermaker of steenbok, maar ik kom op als een steenbok. Dus als je vader is een steenbok, door je vrouw kun je vader in problemen komen. Door je vrouw even probeer iets om te doen. Dus zoiets als je vrouw puts plek on een huis, dat is hun huis en dat soort van situatie. En wat gebeurt is dat je zit nou te verdedigen jezelf te laten zien. Is niet je vrouw huis, omdat jij hebt all investment in de huis gezet. En somehow je vader had geld kunnen aan jou geven. En dan je vader komt in de problemen omdat je vrouw zit te steek. Dat is zijn huis. En mensen gaan recognize door uitsplitsen, documentatie en informatie te laten zien. Dat is niet waar. En daardoor kom je vader in de problemen, oké? Dus als je vader is een stiermaker of steenbok door je ex-vrouw of dat je vader in problemen komt. Maar maakt niet uit. Je wordt succesvol toch hierover. Even door je vader moet soms soort van probleem gaan oplossen. Je wordt succesvol, want je gaat hier echt uit de situatie uitkomen, omdat je vader gaat je helpen om te laten zien dat je vrouw heeft geen steek op een huis, oké? Dus weet je, het is een situatie dat je vrouw dacht dat ze kunnen een situatie uitspelen, weet je. Dus daar, en echt in februari is wanneer een beslissing wordt genomen. Dat is zoiets als sommige van jullie mag in de huis blijven en niet je vrouw, oké? Omdat met bewijs, je ziet, is een situatie waar je vrouw pull a fast one aan sommige van jullie. En wat gebeurt is dat de rechter gaat kiezen voor jullie waterman. Oké, omdat de rechter gaat echt zien dat jullie was gewoon bezaald door je vrouw. Dus het is een situatie waar is zoiets als je vrouw wil je uit de huis zetten of zo. Omdat er is heel veel geheim rond het huis. En daar zie jullie waterman zitten na te denken. En deze situatie, de rechter of
gaat besluiten dat jullie waterman krijgen de status van deze huis, omdat die heeft bewijs om te zien dat je vrouw had geen financial input in de huis, dat de geld was van je vader. En dat brengt je vader in some soort van problemen, maar je gaat je vader daaruit helpen. Maar je vader gaat echt help je oplossen. Want je ziet, je vrouw probeert jou uit de huis te zetten. En die gaat even kijken wie hebben geïnvesteerd in de huis. Wie hebben de 10% aanbetalen gedaan. En doordat kom je vader in de problemen, omdat je vader had het geld aan jou gegeven om de aanbetaling om te doen. Maar toch word je succes, ook dat je vader komt in de problemen. En is alleen omdat die had deze geld. Maar doordat je krijgt een grote win, omdat die gaat nou recognize dat de vrouw had niet, heel veel dingen dat de vrouw deed, dingen dat was niet door de bocht. En doordat geven jullie waterman een huge groot succes. Dus door vrienden, heel veel van jullie waterman mensen worden geholpen en niet alleen wordt geholpen, maar door vrienden en kennis gaat jullie echt steunen om uit een situatie uit te komen. En een situatie waar iedereen recognized dat jullie waterman mensen was gewoon tekengewerkt of was gewoon geplaatst in een situatie. Dat is zoiets als je vrouw wil je uit de huis zetten en dan mensen gaan nou recognize, ja maar deze vrouw heeft geen financial input in de kopen van deze huis en dat soort van ding. En mensen gaan nou recognize, nee. Dus huge succes voor jullie waterman mensen dat hebben deze soort van problematische situatie, is dat de rechter wordt gekozen voor jullie. Dus heel veel van jullie waterman mensen gaat je gaat nou zien dat je bent in samen een soulmate of een twin flame relatie en je bent blij. Heel veel van jullie waterman mensen gaat recognize dat degene, dat sommige van jullie, misschien heb je deze persoon ontmoet vorige jaar of het jaar daarvoor, maar je bent heel blij met de persoon. It's zoiets als je bent zo verliefd op de persoon, omdat je recognize dat is echt je tweelingziel of je tweelingvlam. Dus het is een situatie waar je bent heel verliefd. Je bent echt verliefd. En dit is zo krachtig voor jullie waterman mensen, omdat als jullie waterman mensen zijn verliefd, je bent echt verliefd. En je bent verliefd op iemand dat je bent in een relatie met en je recognize dat diegene is either je zielverwant of je is zelfs een zielverwant voor jou. Dus de twee, dus het is zoiets als je recognize dat je bent zo connect met de persoon. Als je deze persoon niet ontmoet, maar voor sommige van jullie hebben deze persoon al ontmoet. Maar als je deze persoon niet ontmoet, je gaat deze persoon ontmoeten in de beginning. En deze persoon komt binnen. Oké? Dus ik wens je een fijne tijdslijn. Namaste, tot de volgende keer.